Yo mensen van Nautische Player, ik ben Moreno en welkom terug bij deze gloednieuwe video van Pixelmon. De vorige episode was mijn geluid een beetje zachter. En dat kan kloppen. Want mijn instellingen waren uit zichzelf aangepast en ik weet niet hoe. Maar goed, ik ga even deze uitdagen. Hier. Zo. Wat hebben wij de vorige aflevering gedaan? We gingen boeken maken. We hebben veel gefaald. We zijn een Latios tegengekomen. Die hebben we gevangen, uiteindelijk. Kostte heel veel moeite. Oeh, very in film. Wat kan ik met zo'n film? Oeh, een swallow. Nou, ik raak het wel afgeleid, maar wat kan ik met zo'n film? Ik ken dat hele spul niet eens, man. Maar goed, oké, had ik nog wat vogels. Even kijken. Die doe ik dan hier zo. Het is een berry. Bij de medicatie. Oh, wacht. Nog een berry. Ik zit even te sorteren. Want de episode die jullie laatst donderdag hebben gezien. Die is voor mij vrijdag opgenomen. En het is nu maandag. Dus er zit een aardige tijd tussen. Ja. Maar waar we op zaten te wachten was... Ook alweer. Sugarcane. Ik had op de sugarcane te wachten. Maar nu heb ik geen idee waar ik het gelaten heb. Leeg. Deze waren ook leeg. Deze waren leeg. Deze waren leeg. Ik ben echt totaal vergeten waar ik mijn sugarcane heb gelaten. Ik heb er geen idee waar ik het moet laten. Ik ga even zoeken, maar ik denk dat ik het allemaal moet maken. Maar goed, wat we sowieso moeten doen is extra... Oh wacht, ik heb nog ladder, natuurlijk. Dus ik kan er eentje bij maken. Zo. Bij. En nu hebben we weer milk tanks nodig. Joepie de poepie. Even kijken. De vorige episode... Het was een beetje vervelend, want mijn computer, de stroom was uitgevallen. Eigenlijk in het algemeen, de stroom was uitgevallen. Eindje. Zucht. Als het goed is, heb ik nu het opgelost. Dus als het goed is, ben ik weer overduidelijk hard te horen. En zit er geen vervelende ruis meer in de video. Dus als ik stil ben, is het ook echt stil. Dan hoor je niet dat gezoem en dat geruis en dat hoge toontje. Dus dat is mooi. Ik hoop het. De laatste keer dat ik gecontroleerd heb, was het wel zo. Maar goed, wat moeten we deze episode doen? Nou, sowieso wel die sloop ook even pakken. En wat we ook nog moeten doen, is eigenlijk die hele lijst afwerken. Dus daar moeten we ons ook mee bezig gaan houden. Maar... alles op zijn tijd, zou ik maar zeggen. Doe niet doodgeen. Rust. Yay. Burgerbug en een epicot. What the fuck, een epicot. Dat zegt me echt niet. Maar goed, wat... Ja. Hierop zit. Dat voor Pokémon. Raptor. Even het boek bekijken. Pokémon's evolueren, achievements halen, boomvorm maken, verhuizen naar het vasteland. Oké, Railway heeft binnen tussen twee woonplaatsen en verhuizen naar het vasteland. Die moeten we echt even bewaren tot 35, episode 35 pas of zo. Boomfarm, die wil ik eigenlijk zetten waar nu de sugarcane staat. Maar dat wil ik pas doen als ik de... Hoe heet dat? De enchantmentkamer af heb. Dus daar ben ik nog aan het wachten. En mijn geluid zit een beetje te zacht van mijn microfoon. Zelf, dus ik zet iets harder. Als het goed staat hij nu harder. Wilde. Ja, nu. Gaan we lekker zitten. Dus, Wow. Wat we kunnen doen, is... Ja, we moeten eigenlijk wachten op milk tanks. Dat is het grote probleem. Dus wat ik denk dat ik ga doen, is... naar het vasteland. Op
Kan ik met Latios? Oh, het is wel Latios. Schrijf hem, ik kan ook Latios vliegen. Ja, ik kan wel Latios vliegen. Woe! Wow. Geluid. Wat ik ga doen is F3. Schrijf ik in de chat. X is min 7,6. En Z. Z is 7,6. Goed? Ja, dat is goed. Dan zijn dat de coördinaten en dan ga ik nu vliegen. Wieuw! Ziet er zo apart uit. Het is wel lekker snel. Dit is sneller dan Lugia volgens mij. Zo zie. Dus we moeten het vaste land zoeken en milk tanks. Duidelijk. Wat dan ook leuk is, is meteen zoeken naar nieuwe woonplaatsen. Je hebt het niet gewoonlijk. Wat voor moves heb jij? Wow! Ja, maar laat die jas. Je hebt echt kak zetten. Wow. Psycho shit. Waar is die? Oh, daar is die persoon. Woehoe. Ja, je hebt heel veel slecht te zetten. Ten headbutt. Ja, deze weg. Oké, ja, die andere twee zetten zijn toch nog best wel een beetje handig. Beetje maar. Heel klein beetje maar. Maar de rest was echt gewoon poep. Maar goed, we worden weer helemaal afgeleid van ons doel. We moeten naar het... Oh, dat is die gym. Hey ho, hey ho. Hey, en ik zie daar een Pokéball. Een berry. Trader, wilt u ruilen een matchup van Pokéball? Nou, wat dacht u van een nee? U wilt een... Ja, dat kan ik ook gewoon zelf vangen. Kijk, als het bijvoorbeeld de Pokémon was van, ja, die kan je niet zomaar vangen, dan had ik het nog wel over nagedacht, maar... deze niet. Hier zijn we al een keer geweest, dat kan ik me nog herinneren. Trader, aan, wat heeft u te bieden? Bisharp van... Ja, maar dat is een kutruil. Oh, ik zelfs niet eens. Maar goed. Milk tanks. Hey, iron. Right. Even het iron meenemen. Want iron hebben we een groot tekort aan. Want dat heb ik een keer goed gebruikt voor hoppers. Ja, ik weet het. Dat was niet mijn slimste zet. Maar ja, als je het systeem gebruikt, dan heb je wel wat. Ben je. Oh. Nou. Oké. Juist. Duidelijk. Misschien moet ik echt niet meer op andere doelen letten. Behalve op het doel. Cubone. Bed. Krijg je nu tenminste wel te zien. Ja. Electrode, centrum. Is toch nog wel steeds in. Ook wel heel fijn. Ik baal er best wel van dat die weg is. Wat is er met Bergamo? Er is ook wel heel veel zand hier trouwens. Ja, oké. Okay. Voor mij heb ik die velletje nog nooit niet gehad. Ik kom maar op één manier achter. Drapion, Magikarps. Als jullie afvragen van Moreno, waarom heb je in het begin nooit een Magikarp gevangen? Nou, de reden is, die heb ik altijd al gevangen. Dus ik wou een keer wat anders.
Deze heb ik sowieso niet geloot, want hier is ook geen special. Oké. Okay. Duidelijk. Oh, niet verder. Drowsy. Ja. Wij komen ze niet tijdstip. Heb ik zo'n gevoel. Dat is een slash. Hey, die heb ik nog nooit. Banner, ja, dat hebben we. Ook toch met Acacia aan, denk ik. Ja, wacht, misschien kan ik een poetsje hebben. Tegenkom. Een van de tegenkom. Rollins. Kijk op de duivel. Poetsje en kom hier. Oké. Okay. Ik doe een ember. Oeh, dat doet wel. Catch. Shit. Puzzle. Oké. Charmeleon. Shinx? Ja, Shinx. Shinx moet ook mee. Charmeleon. Shinx gaan we ook vangen. Oh shit, nee. Hè? Dit is zo verwarrend. Het heeft opeens twee verschillende damage ratio. Maar goed, ik kan er weinig aan van. Hij is dood. Bebel. Mightyena en Crowlet. Ja. Dank u. Ook een maatje. Heel goed. Welk level? Ai. Ook nog. Ja, dan hebben we pech. Ja, die gaan we pakken. Waarom? Waarom wil ik jullie haar fijn vertellen? Dat komt omdat je die bijna niet tegenkomt. Het is toch wel iets wat je wel zou willen hebben. Eén tik. Ja, back. Ik doe geen duskbal. Ik doe een timerbal. Kom op. Blijf zitten, please. I'm begging you. Begging. Ja. Gaan we naar dat eiland toe daar. Want ik zie daar potentiële voorwerpen. Let's go. Ja, dat wel een beetje moe. Dat is weer zo'n was weer zo'n tempo, hè? Zijn we een rondje gegaan? Nee, we zijn alles wel voor een rondje gegaan. Bieden. Shoulder. Onyx verbeld. Daag. Nou ja, dan dit eiland wordt hem niet. Volgende eiland. Oh, daarachter zit ook nog wat op lijkt. Maar even dag worden. Deze situatie kan ik niks zien. Tot geval. Slow. Een shoot wel. Dat is mooi. Wacht, als ik daar
Misschien is dat wel dezelfde tempo als ik die vorige episode heb gezien. Dat zou nog best kunnen. Waar zie ik dat? Nee. Ja, ratatata. Ik ga dat eiland zoeken. Bezoeken. Ik denk dat ik daar wat meer kan vinden. Ook groot eruit vergeleken met het eiland wat ik net zag. Me gusta. Hier. Waterbomen. Wel wil is die trader even aanspreken. Chuckle voor Suske. Waar kan je Suske vangen eigenlijk? Ja, dat is prima. Pikachu's. Allemaal Pikachu's. Pokémon. Licht is een land. Fijn. Robot. Ah, ik zit vast. Fijn. Dit is ja, best eentonig aan. Kaiju's. Oh. Tuinig. Oei, heb ik geen zin in. Bed. Moet ik er stijgen? Dan. Even kijken. Wat voor Pokémon? Mercury. Ja, of. Dit wordt voor mij heel erg eentonig. Ik weet niet wat ik moet zeggen om dit vol te lullen, want ja, er is niks te zeggen. Ja. Weet je wat? Ik kan niet zo. Ja. Ja, misschien kan ik dat wel vertellen. Wat is de reden dat ik. Hey. Pompie. Wat is de reden dat ik opeens zo vroeg achter elkaar video's opneem? Nou, dat komt over een paar dagen. Volgende week is mijn blokstage. Week achter elkaar. Dan moet ik een voorraadje hebben. En dan kan ik niet opnemen. Want is het. Ik ben dag in dag uit de hele dag weg. Dus ja, ik moet dus een voorraadje hebben, zodat ik maar daarover de video's niet druk hoef te maken. Dus wat krijg je dan? Tadaa. Vooropnemen. Ik vind het vervelend. Zeggen. Dat ik eigenlijk geen idee heb waar die milktanks zijn. Want zou je ze wel vinden, maar. Ja. Zijn er nu gewoon. Ja. Hoef ik niet. Spinda, hoef ik niet. Spreek over de duivel, een shakkel. Eine shakkel. Maar ik ben dus nu al de hele aflevering aan het zweven. Om volgens niks. Ja, het was best een beetje zuur. Ik ga maar naar dat stuk van daar. Heb ik daar iets meer succes?
Maar ik moet sowieso terug. Rufflet, toch? Rufflet? Yes! Yes, eindelijk! Ja, Mew. Pak aan. Een headbutt. Yes! Deze daar. Oh. Hemels. Hemels. Het is niet voor niks. Hele pokken en trakieren. La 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 la. Leuk. Tedeusa. Abra. Abra. Abracadabra alakazam. Ja, ah, goed. Dat wu. Wat even van. Even kijken. Waar ga ik zien? Oei. Ligt aan mij? Ever er anders uit? Laat ik het proberen. Abra level 7. Back. Oh, cool. Wow. Eens kijken of we hem kunnen vangen. Laag level. Ja, ik heb er één. Lekker tijd. Wat ik moet even doen. Sorry dat ik het de opname moet doen, mensen. Is kijken hoe lang ik al bezig ben. 22 minuten. Ja, haha. En dan hebben we één milktank gevoeld. Nou. Ja. Ik kan er niet veel over zeggen, maar toch moet ik helaas die video afsluiten dan vanaf hier. Want ik, ja. Ja. Anders wordt de video te lang. Oh! Wacht even. Fanfies. Ah, kak. Ik dacht dat ik Beldum zag. Ah, oh, man. Maar goed, het is helaas niet anders. Ik moet helaas toch de video afsluiten. Maar hopelijk... Oh, gut. Hebben jullie toch genoten van deze video? Willen jullie meer zien? Vergeet dan niet te abonneren en een duimpje omhoog te geven. Motiveert mij, motiveert ieder ander. En daar worden we allemaal heel erg happy van. Dus hopelijk, ik jullie, volgende aflevering weer terug bij Pixelmon. Dus mensen... Laters!